En hele goede dag. Goed, vandaag bij de Exen door de Dorpen. Ik ga langs bij de scoutingvereniging in Scherpenzeel. Ik heb een gesprek met Mark en Saskia. En ik heb echt zoiets van... Zelf nog nooit scouting gedaan. Ik vraag me erg af hoe het is. Want het is echt totaal iets nieuws voor mij. Want ik heb het echt gewoon... ben er nooit geweest, nooit gedaan. Misschien gaan we wel de hele tent in de fik zetten. Je weet maar nooit. Zou zomaar eens kunnen. Ik sta hier nu nog in de studio, dus misschien is het hoog tijd om maar eens gewoon eens te gaan. Lijkt me een goed plan. Check je zo. Ik ben inmiddels aangekomen, als het goed is, daar achter mij. Ja, perfect. Daar. Bij Saskia en Mark, scoutingvereniging Scherpenzeel. Nu nog even kijken wat er van gaat komen. Ik ben benieuwd. Gewoon het clubhuis, hè? Gelijk, dit is al sowieso mijn lievelingskamer. Kan niet anders. Dit is dus de stam, hè? Dit is de stam. Ja. En, dat is 18 plus. 18 plus. Nee, 18 plus. Ik wil zeggen, ik zie een paar dingen staan. Ja, deze 18 plus. En hoeveel komen jullie nou per week? 5-6 keer? Nee. In principe 1 keer in 2 weken op vrijdagavond. Ik maak een grap. Ik maak je geen zorgen. Als het kon, hè. We hebben rondleiding door het clubhuis mogen. Ja, tuurlijk. Natuurlijk. Ik zou zeggen, laten we gaan. Eens even kijken. Ik zou zeggen, dames gaan voor. Oké. Scoutsleiding gaat ook voor. Oké. Gaan we bij het oude gedeelte beginnen? Ja, graag. Lijkt me leuk. Ja. Kijk eens aan. En het bevenlokaal, nou ja, we hebben het straks gehad over de themafiguren. Dit zijn de themafiguren bij de bevers. En daar zie je het beverdorp. Oh, dat is echt een dorp ook, ja. Dit is een dorp. En daar zie je wie waar... Een soort klapboek Wie waar woont. Oh, super. Dus kijk, dit is een beetje een boomhutachtig gebeuren, ja. In het bos. En daar woont Bas Bos, de houthakker. Oh ja, dan krijg je ze zo inderdaad wel aan de gang, ja. Hier hebben we Fleur Kleur, volgens mij. Het is echt ingericht voor de kinderen zelf. Ja. Super. Nou ja, en een gezellig hoekje waar ze kunnen zitten om te knutselen. Kleine tafeltjes en stoeltjes. En, oh, die is ook misschien wel leuk, de boom. Als je geïnstalleerd wordt bij de bevers, mag je je hand op de boom zetten. Komt er een fotootje van je te hangen. Dat je echt dus, lid bent, zeg maar. Ja. Super. Gezellige kamer ook. En dat gedeelte was scoutsleeftijd. Mm-hmm. En de scouts hebben nu met de uitbreiding van het clubgebouw een eigen zaal gekregen. Dus ja, nu kon alles... als bever thema ingericht worden. Ja. Dus zij zijn er al heel druk mee bezig geweest. En bij de scouts en bij de welpen, daar moeten ze volgens mij nog een beetje aan de slag. Maar, ja. Nou, hier komt natuurlijk ook nog van alles extra aan de muur. Ja, natuurlijk. Het is nog kaal, maar... Dus, dit is wel lokaal iets vers is op het moment, ja. Okay. Stamlokaal naam misschien. Gaaf. Die is vanzelf zo goed. Creatieve inrichting, toch? Ja. Okay. Dan nog de R-zalen komen. Ja. Ik zou zeggen, let's go. Trap op. Die zitten... Een tweede verdieping. Ja, die zitten sinds kort bij ons boven. Ben je nou moe van een ochtendscout, dan kun je hier lekker slapen? Nee. Nee, want dan hebben ze hier opkomst. Smiddags hebben ze hier opkomst, dus dan kan je niet hier slapen. Nee. Dan wordt het lastig. Ja. Hier zit de RSA, dat zijn de jongens en meisjes, dat is gemengd. Ja. Van 15 tot en met 17, 18. Wat is nou de lekkerste bank? Ik weet het niet. In mijn tijd hadden we andere banken. Dit zijn niet de banken uit mijn tijd, inderdaad. Dus durf het niet te zeggen. Ik schat ze in die. Deze? Ja, dat denk ik. Oké, wacht even. Mag ik erop neerploffen? Ja, voor mij wel. Even kijken. Actiefilmpjes. Ja. Ja? Sowieso. Ja? Kan niet anders. Dit is 100% de lekkerste bank. Kan niet anders. Heerlijk. Op je zaterdag. Kan gewoon. Hey, top. Superleuk. Ja, mooi. Het is ook huiselijk. Dat vind ik wel fijn. Dat sowieso. Ja. Nou. Top. Zit er nog iets interessants achter die deur? Als vragen mag, hoor. Dat is onze... Ik word hier wel erg, ik word hier erg nieuwsgierig van namelijk. Opslagruimte. Oh, kijk eens aan. Iedere speldag heeft hier eigenlijk zijn eigen hokje waar ze hun materiaal in kunnen opbergen. Ja. Het is, bij de een is het meer spelmateriaal en bij de ander bijvoorbeeld meer tenten. Iedereen heeft zeg maar zijn eigen opslaghokje. Ja. Kluisje eerlijk gezegd. De kluis van de scouting om het zo te zeggen. De kluis van de scouting. Nou, zo kan je het wel een beetje. Zo kan je het noemen. Ja. Gaaf. Dus,
echt wel een flink clubhuis, moet ik zeggen. Als we hier weer naar beneden gaan, dan komen we weer... Oh, je kan weer naar beneden? Kijk, hier allerlei verkleedkleren. Dan komen we weer waar we gestart zijn. Oh, kijk eens aan. Terug bij jou. Ja. Dat is wel echt zo leuk. Top. Het bevenbord. Super gaaf. Even rustig naar beneden. Kijk eens aan. Top. Helemaal goed. Hey, bedankt voor de rondleiding. Ja, graag gedaan. Super gaaf. Het is echt wel een plek om inderdaad veel te doen. En ook weinig. Zeker weten. Maar vooral veel. Hè. Dat is vooral, is echt iets voor de scout om veel te doen natuurlijk. Ja. Ja. Oké. Okay. Zelfs als je lui bent, moet je hierheen komen. Dan word je niet meer lui. Nee. Is het zo? Ik krijg vanzelf een schop onder je reet. Ja, nee. Gaaf. Komt goed. Gaaf, hè?